Rauw, o Venussen en Cupido's. En treur, iedereen die maar iets weet van liefde of mededogen. Mijn klasje is dood. Mijn allerliefste klasje, waar ik meer van hield dan van mijn eigen ogen. Want zij was zo zoet en ik kende haar zo goed. Als vaders hun dochters denken te kennen. Ze huppelde en lachte, was aandachtig en aanhankelijk. Maar o, wie maakte mijn klasje toch vergankelijk? Ik vervloek de kosmische macht die het vreedst aller dingen heeft bedacht. De tijd. Afgunstig, hongerig en blind. Die alles wat mooi is, onherroepelijk verslindt. Jij hebt mijn klasje van me weggenomen. En nooit zal ik haar meer in gangen of lokalen tegenkomen. Want zij gaat nu over die lange duistere weg waarvan men zegt dat nog nooit iemand is teruggekomen. 6 korte jaren waren haar slechts gegeven. Ach, sta mij toe heel even stil te staan bij haar leven. 1 jaar oud en ze stond al boven op de tafels te swingen. 2 jaar oud en ze wist de Ichthyse Olympiade al te winnen. 3 jaar en wat het woord betekende, ze had geen idee. Toch was er al heel wat commotie rond haar décolleté. 4 jaar en toen... toen gaf ze Grieks op ten faveur van Latijn. En in de 5e, toen leerde ze in de maneschijn af en toe zo sluw als een wolf te zijn. In haar laatste jaar op aarde hebben we samen, zij aan zij, oog in oog met de eeuwigheid gestaan. En daar in Rome leerden wij dat niets in dit ondermaanse voor altijd kan blijven bestaan. Maar vooruit, meneer Weel, hou op met treuren. Haal uit de kelder je beste vloeibaar rood en laten we drinken op haar leven en niet verdrinken in haar dood. En schilder deze wijze woorden van een vreemde jongen op haar Griekse urn. The greatest thing you'll ever learn is just to love and be loved in return.